Op camping De Kleine Wiel bij Ljouwert stien vanmorgen zo'n 200 klassieke Fiat-auto's van het type 400 om te beginnen aan een tocht langs de Alversteden. Meesten van de Fiat 400 Club hebben een deelde passie voor de auto. De passie, dat is een stukje nostalgie. Ja? Een leuke hobby, het is een betaalbare hobby. En iedereen kan er aan meedoen, van hoog tot laag. En dat is het leuke ervan. Vooral de eenvoudige techniek, de nostalgie. Elk had ze vroeger, ik wel eens rieden jongen en mijn tante hier erin en wij mochten er vroeger wel eens in rieden. En ja, meestal vind ik het gewoon leuk om zo'n eenvoudige auto rond te knetteren. De route gaat langs alle 11 fountains. Al is het afwacht, zien dat alle auto's de aanstreek heli. Proberen, hè? Proberen? Ja, je weet het toch nooit met zo'n auto. Of alles goed gaat. De techniek kan falen. Het kan altijd falen, ja, met deze auto. Maar mocht een deelnemer stil komen te staan, dan stiet er altijd een van de Fiat 400 Club van je kleer. Iedereen heeft wat voor elkaar over. Heb je pech aan je autootje, dan word je door iedereen geholpen. Dan staan we zo 4 met klaar. Iedereen is zo wijs dat iedereen eigenlijk wel alles weet over die auto. Er zijn mensen bij, als je zo'n autootje uit elkaar haalt, dan zetten ze hem blindelings weer in elkaar. Zulke mensen zijn er bij de club, echt waar.